je gauw naar dit verhaal. Het ploptintje. Tomke, Romke en Cornelia zijn op vakantie in Frankrijk. Cornelia zet de tinten op. Wow, wat is het hier heet. We willen graag zwemmen, Cornelia. Gaan we naar de zee? Even geduld, Tomke. Ik ben haast klaar. Pak zo dat groene tasje even uit de auto. Oké. Zo. Wat een nieuwe roem tasje, Cornelia. Wat zit erin? Ja, dat is een verrassing. Nou, eerst naar de zee. Ga je mee? Ja! Cornelia ziet een noffelijk plakje op het strand. Ze gaat lang uit op een strandlekken lezen. Zo. Even bekomen van de lange reis. Net te veel voort, hè? Nee, oké. Laat het eerst in het water is, Romke. Ja, oké. Waf, waf. Tomke en Romke draven en spetteren onderaan van de zee. Er komt een goal voor Romke. Gauw! Springen! Dat water smaakt vies. Ik ga eruit. Zullen we een zorkenstiel bouwen, Tomke? Ja, oké. Tomke helpt gauw het ammeke en het schepke. Ik maak je een hele hege toer, maar mijn ammeke. Voor de ridder en zijn prinsessen om in te waaien. Ja, en ik graaf maar mijn pootjes een greft van water. En dit stukje hout is de brug. Oh ja, mooi. Romke graaft en graaft het zandvleend alle kanten op. Het vleent Safir dat het ek op Cornelia valt. Oh, hé. Op horen, Romke. Zal ik je kijk wel een zonkenstiel. Ga je mij naar de tinten, dan gaan we douchen. En krijgen we dan echt de verrassing, Cornelia? Die in het groene tasje? Ik ben zo nieuwsgierig. Yep. Hoi! Als elke nieuwe skin is, krijgt Cornelia het tasje met de verrassing. Tomke pakt het uit en houdt het goed beet. Wat is dit nou? Is het een grote frisbee, Cornelia? Die is echt groen. Oh, het lijkt net op een frisbee. Even vielen. Romke steekt zijn poortje uit bij het groene ding. Hij vielt heel voorzichtig. Tomke liet het wat los en dan... Plop! Er vliegt wat blauws, sa, woesh, de loft in. Wat is dat? Oh, voor het akelig ding. Af. Hoe sterk pak te wezen, Romke. Het is een ploptentje. Speciaal voor jij en Tomke. Oh, echt? En mij we er dan echt in sliepen, Cornelia? Ja. Oh, spannend. Ik keer net in dat gekke plofding. Ik sliep veilig in mijn koer in de grote tent. Toe. Alleen nog dwar ik net. Nee, Nou, dan kan ik wel bij die sliepen vannacht, Tomke. Oh, ja. Leuk. Cornelia en Tomke sliepen die nacht in het ploptentje. Romke in de gruttetenten. De orenmoen maken Tomke Romke wekker. Romke, het tentje had geen plop meer zijn. Zullen we er nou mee watchen? Toe. ik dacht het net. Ik vind het nog heel niet een raar ding. Ik wil de lofttent invliegen. In Ien staat er een famke voor de tenten. Ze zwaait naar Tomke en Romke. Bonjour. Wist je wat ze zei, Romke? Ik net. Bonjour. Ze zwaait. Zo ze hoi, zei ze. Tomke wies naar hem zelfs. Hoi. Ik ben Tomke. En daarna naar Romke. En dat gekke hondje is Romke.
waar bist du? Bonjour, je m'appelle Amélie. Appel? Appel. Oh, ze wil een appel, Romke. Maar die heb ik net. Wacht je. Ik vreeg je of ze in het tentjebordje wil. Tomke zwaait met zijn jerms en voeten alle kanten op. Wilst du mijn boatje in uw tent toe, Amélie? Kom daar maar binnen, ja? Oui. Frans praten, dat voelt echt net thuis is. Tomke en Amélie watje bij de tenten. Cornelia zet knakwasjes voor een picknick in het ploptentje. Daar had Romke wel zin in. Heel voorzichtig komt het dichterbij. Zo het tentje werpplops is, hè? Nog 1 stapje. En dan is er in het tentje. Tomke! Amélie! Het tentje zaait je plop! Tomke en Amélie draven naar je tentje toe. Daar zit Romke. Maar hij wil 2 wasjes in de snuit. Ja! Lekker, hè? Maar als Romke ze op had, Het tentje zijn geen plof meer, maar mijn buikje wel. Ik hou een plofbukje. dan moeten ze alweer laaitje. De laatste wasjes zijn samen op. En als het juster wordt, gaat Amélie naar haar eigen tenten. Au revoir, Tomke, Romke en Cornelia. Und morgen, Amélie. Oui. Und Und Knackwast. Und knackwast. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.